Wie zit er naast me? Theo van der Velde uit Goes. Uit Goes. Ja. En Theo, lust jij een echte Zeeuwse mocktail? Zeker wel, Ja? zeker wel. Nou, die maakt Veerle voor je klaar. Dankjewel. Alsjeblieft. Wil je hem eerst proeven even? Ja, we gaan even testen. Lekker fris. Goed gedaan. Theo, als ik jou nou vraag naar een klein of groter geluksmomentje in je leven, wat schiet je dan te binnen? Nou ja, de binnenschiet is niet zo moeilijk. Het is eigenlijk nog maar kort geleden eigenlijk. Ik lag in scheiding. Ja, dit jaar. En eigenlijk heel snel leer ik een nieuwe liefde kennen. Op wat voor manier? Is via een datingsite gegaan. Maar dat is allemaal eigenlijk zo snel gegaan eigenlijk. Eigenlijk buiten verwachting. Maar ja, de vonk sloeg gelijk eigenlijk over met het chatten op de pagina. En ja, afspraakje was zo gemaakt in het nieuwe jaar in januari. En wat verwachtte je toen van dat afspraakje? Ging je er met bonzend hart naartoe? Nou, dat niet. Ik ging er heel open in eigenlijk. Maar goed, de date was daar en ja, het was gewoon liefde op het eerste gezicht. En dat was in Bergen op Zoom was dat. En echt, je kwam binnen en je zag er zitten? Nou, we stonden op een parkeerterreintje, ik kwam aanrijden bij een parkeerterreintje. En ja, we hadden eigenlijk allebei zo van, ja, dit moet gewoon zo zijn. Dit moet gewoon zo zijn. En we hebben elkaar nog niet losgelaten eigenlijk. En we hebben wel leuke vakanties gehad samen. Denemarken, Noorwegen. En ja, Ja. gewoon superleuk dat je zo elkaar kan treffen. En de klik. Maar ook alles eromheen, ook van mijn kant, van haar kant. Qua familie, allemaal gewoon leuk. Leuke setting. Boven verwachting. Boven verwachting, ja. Boven verwachting. Heb je er al gevraagd? Nee, dat is zo snel gaat dat niet. Nee. Dat is nog te vroeg. Dat is nog te vroeg. Maar wie weet, ooit. Ik heb zomaar een voorgevoel dat het niet heel lang gaat duren. Het zou zomaar kunnen. Het zou zomaar kunnen. Maar daar doe je verder geen uitspraak over. Nee, dat ga ik hier nou niet doen. Nee. Dat is voor de volgende keer op de kruk. Dat is voor de volgende keer. Ja, en dan met champagne erbij. Geluk, wat is geluk voor mij? Nou, dat is wel een lastige vraag, daar moet ik even over nadenken. Dat je eigenlijk niet ongelukkig bent, in feite. Hè? Dus dat je hebt alles wat je wil hebben en je hebt geen problemen. Voorlopig ben ik gezond, dus... Doen en laten wat je wil en wat je kan. Dat is geluk. Mobiel zijn. Nou, hoe ik nu ben ik gelukkig. Ik heb alles wat mijn hartje begeeft. Ik heb geen koppijnen. Ik ben een jaar met pensioen en ik neem er wat van. Ik geniet er gewoon van het leven. Ik kan ademen, ik sta iedere ochtend gezond op. Ik sport, ik doe alles. Dus dat is voor mij een gelukkig leven. Wie zit er naast mij op de barkruk? Mijn naam is Moa uit Tilburg. En Moa, lust jij een echte Zeeuwse mocktail? Ik denk het wel, ik ben heel benieuwd in ieder geval. Thanks. Dankjewel. Ja. Want als je het hebt over geluksmomenten, groot of heel klein, wat schiet er dan te binnen? Ja, ik moet gelijk denken aan de reizen die ik heb gemaakt. Ik ben alleen een aantal keer op reis gegaan. En één daarvan is dat ik ben gaan backpacken door Thailand. En een geluksmomentje was toch wel een hele mooie zonsondergang op Koh Phi Phi. Dat is een eiland daar. En toen zat ik op het strand, een alcoholische versnapering erbij. Met heel veel mensen die ik daar ontmoet had. En eigenlijk gewoon een heel mooi uitzicht over het water. En de zonsondergang. En toen dacht ik wel, heb ik dit toch eigenlijk heel goed voor elkaar. Dus echt wel een geluksmomentje. Ja. Ja. Je zat daar in feite in je eentje. Ja. Kon je het aan iemand vertellen? Ja, heel veel mensen. Want eigenlijk als je alleen reist, ik ging dan alleen backpacken. Ja, je bent eigenlijk stiekem nooit alleen. Want je ontmoet zoveel mensen. Dus ik heb dat met heel veel mensen kunnen delen. Maar ook de mensen later thuis. Ja, daar deel je dat ook mee. Ja, want dat wil je dan toch, hè? Ja, stiekem wel. Ik ben nu ook heel blij dat ik gewoon een vriend heb waar ik die reizen mee kan samen maken. Dan kan je toch net even wat beter delen.
Maar zo'n reis alleen is wel echt een hele ervaring en je leert zo ontiegelijk veel. Dat is niet normaal. En is hij een beetje gevoelig voor zonsondergangen? Jazeker, ja, dat moet. Het was stond op de harde ijs. Oké, gelukkig maar dan. Ja. Ik zou zeggen, neem een slokje. Ik ben benieuwd. Oh, die is oprecht lekker. Ja. Als je moet blazen, dan kan het geen kwaad. Nee, de bob staat er, dus dat komt helemaal goed. Wat is geluk voor u? Lekker met z'n tweeën en op vakantie. Dat is het. Meer kunnen we ons niet wensen dan dat we lang bij elkaar blijven. Dat je je prettig voelt. Dat je gezond bent. Dat je iets voor een ander over hebt. Kan me ook gelukkig maken. Geluk is voor mij dan toch met familie en vrienden zijn, denk ik. Ja, dat. Ja, niet echt iets anders. Kom je hier wel vaker? Ja, ik kom uit Goes. Dan hoor je hier te zijn. En wie ben je? Ja, ik ben Kees van der Bos, de burgemeester van Goes. En lust de burgemeester een echte Zeeuwse mocktail? Ja, die lust de burgemeester zeker. Als het nou gaat om een echt geluksmomentje, iets kleins of iets groots, wat je nooit van je leven vergeet. Schiet er dan iets te binnen? Ja. Als burgemeester van Goes was het voor mij wel een geluksmomentje om te horen dat ik burgemeester werd van Goes. Dat ik voorgedragen werd voor de gemeenteraad. Ik weet dat moment ook nog. Ik weet nog de keukentafel waaraan ik zat. Ik weet nog wie er in de ruimte zaten waar ik op dat moment zat. Ik weet nog wat ik deed toen ik het hoorde. Ik weet nog je voelt dan toch wel een blijdschap, ook een stukje opluchting. Je bent het geworden, dat voel je dan allemaal. Ja, dat moment, dat weet ik nog wel en dat gaat nog wel even met mij mee. Ja, en dat is een moment wat je niet van tevoren in kunt schatten. Nou ja, als je het hoort, dan schat je natuurlijk wel in dat er een stukje opluchting, een stukje vreugde zit. Maar ik bedoel, de andere kandidaten hadden misschien ook gedacht, ik word het. Ja, die hadden dat uiteindelijk niet binnengehaald. En wie dat zijn, dat weet ik natuurlijk niet. En dat moeten we vooral ook zo houden. Maar je kunt een goed gesprek hebben, een goed sollicitatiegesprek. Maar dan is het toch afwachten, hè? Ja, en zeker hier, want het gaat niet alleen over een goed sollicitatiegesprek. Maar je moet ook politiek liggen natuurlijk. Ze moeten voor jou kiezen. En dat gebeurde. En dan word je uiteindelijk gebeld. En dan weet je, rond die tijd belt men. Nou ja, dat duurt altijd wat langer natuurlijk. En dat is altijd met spanning daar naartoe leven. Nou, en dan heb je dat gesprek. En dan is nog de vraag, wat krijg ik te horen? Ja, dat zijn dan zomaar, ik denk een half minuutje alles bij elkaar. En dat gaf een enorme opluchting en een enorme blijdschap. Een half minuutje waarin er van alles door je hoofd schiet. Ja, je kan dan natuurlijk niet euforisch reageren. Je moet netjes blijven. Waarom niet? Ja, maar het moet wel op een gepaste wijze zijn. Het gesprek zelf was nog ingetogen. En toen de telefoon uitging? Ja, het was zelfs zo bij mij. Het gesprek dat ik voerde was vrij ingetogen. Maar ik deed wel met een duimpje omhoog of omlaag. Had ik afgesproken richting mijn vrouw het signaal afgeven van, joh, het wordt hem of het wordt hem niet. Dat werd een duimpje omhoog. Toen ging mijn vrouw naar de kinderen, want mijn kinderen weten van niets. Zo werkt dat bij een burgemeestersprocedure. En vervolgens was ik nog netjes alles af aan het ronden, want dan stellen ze een aantal vragen of je het wil, et cetera. En ik hoorde op de gang al luid gejuich van de kinderen die zeiden, terug naar Zeeland, dat willen wij graag. Dat is een heel mooi moment geweest voor mij. En dan het moment dat de telefoon uitging en dat je de gang inliep? Waar zij waren? Ja, dan juich je mee, laat ik het zo maar zeggen. Ja, dan is er ineens heel veel belwerk voor mij en heel veel appwerk. Dus ik kan maar heel kort die vreugde meevieren. Je moet gelijk weer aan de bak. Maar wel iets wat je nooit vergeet. Vergeet je nooit meer. Die hectiek, die spanning om er naartoe te leven, die opluchting op het moment dat je het bent, uniek. Al word je ooit nog ergens anders burgemeester? Daar gaan we niet. Ik zit er goed. Daar gaan we voorlopig nog even niet over speculeren en vanuit. Dus wat mij betreft is dit het mooiste moment. Absoluut.